me Duk? Ja, het is een fantastische cortège. Ik heb de tijd van mijn leven, geweldig. Je zit echt lekker warm in het springen, zag ik, hè? Ja, heerlijk. Het is, ja, wie normaal als de cortège in gaat blijft bewegen en dan heel het warm. En zeg eens eerlijk, als je ziet wat hij vandaag allemaal voorbij komt, dan krijg je er alleen al warm van. Daar ben ik helemaal eens. Maar gisteren heb ik ook een warm hart toegedragen gekregen van een eigen zate Hermanieke. Ja. En ik moet zeggen, dat bezorgde mij kippenvel. Wat dicht dat me Duk? Dat was even een moeilijk moment. Ik denk, als ik ze dan doe zien en ik weet dat ze die 3 dagen ingaan en dat ik er niet bij kan zien, dat was even heel lastig. Maar ja, wie heeft het tevoren gezegd, ik ga nu die 3 dagen vol in mijn rol als stadsprins van Maastricht. En ik weet dat ik vorig jaar weer aansleed bij hun en dat ik er met hun mee dan. Maar ze hebben een prachtig optreden verzorgd gisteren. Goed zo, amuseren. Zeer zeker, dankjewel. Hoi. En de prins heette natuurlijk ook de Chopiek, hoe heer deel van maakt. En dan was gisteren met een lintjesregen in de Bombardière in de gedoe. Daar kwam de Chopiek speciaal voor de Nieuwhoekluchtscheid, voor prins Guy de Niersen. Een optreden verzorgen. En dat deed hem zichtbaar gaat.